De gemeente Ede koopt energie in in het buitenland en dat is best prijzig. Het kan goedkoper en efficiënter, vindt wethouder Geert Ritsema. Uh, wij gaan een zogeheten energieweb oprichten. Dat betekent dat wij onze eigen stroom, hè, wij gebruiken natuurlijk zelf als gemeente veel stroom, gaan we zelf in de regio inkopen en dan ook groen. Dus we gaan in het vervolg onze stroom kopen bij lokale energiecoöperaties. en bij bedrijven die ook hier groene stroom opwekken. En dat doen we samen met Wageningen en Barneveld. Vandaar web. Wageningen, Ede, Barneveld. We doen het samen. Op dit moment kopen we uh, die groene stroom kopen we eigenlijk in het buitenland in. Daar komen heel veel extra kosten bij kijken, hè? want dat moet je allemaal controleren, certificeren. Nou, we besparen dus heel veel geld als we het gewoon in onze regio kopen. Ongeveer een ton per jaar als gemeente Ede. Dat geld kunnen we heel goed gebruiken om weer nieuwe initiatieven op het gebied van duurzame stroom te steunen. Bijvoorbeeld energiecoöperaties. We maken geld met geld en ook nog eens voor het milieu. Nou, wat wil je nog meer? Er zijn natuurlijk duurzaamheidsdoelstellingen vanuit het college. Is dit ook een gevolg daarvan? Ja, dit draagt natuurlijk bij aan het grotere doel wat wij als gemeente Ede hebben om uiteindelijk in 2050 energie-neutraal te zijn. Dat betekent dat we in 2050 al onze energie groen willen opwekken. En ook binnen de gemeentegrenzen. En we werken daar nu in samen met Wageningen en Barneveld. Ja, omdat de een misschien wat meer heeft, wat over heeft, de andere wat tekort. Zo kunnen we elkaar helpen en die groene stroom ook heel mooi uitwisselen met elkaar. En waarom niet andere gemeentes, bijvoorbeeld in de Food Valley? Nou, uh, uiteindelijk hoop ik dat alle gemeentes in Nederland dit gaan doen. We hebben nu met Wageningen en Barneveld een mooi deal gemaakt. Dat, daar gaan we eerst maar eens mee beginnen. En als het goed werkt, dan hoop ik dat dat ook andere gemeentes in heel Nederland gaat inspireren. Een mooie stap vooruit. Ik vind van wel.